We staan hier nu voor de kleiputten. Dat zijn voormalige ontginningsgroeven voor bakstenen voor klei. In de jaren 70 en 80 hebben ze hier ook allerlei materiaal komen storten. Een huisvuilstort en een asbeststort. Hier recht achter ons is het asbeststuk. Daar zijn ze ondertussen al een aantal jaar van op de hoogte dat dat eigenlijk allemaal zo proper niet meer is. Dat is ooit afgedekt geweest, maar dat komt allemaal terug aan de oppervlakte. En we zijn met de bewoners nogal ongerust daarover geworden. We hebben zelfs een actiegroep opgericht, Red onze Kleiputten. We hebben ook een asbestdeskundige aangesproken om dat eens na te kijken voor ons. Die heeft vastgesteld dat er op veel plaatsen asbest boven ligt, ook het meest gevaarlijke asbest, dat je zo kunt inademen en waar je dus van dood kunt gaan. Ze zijn begonnen aan de sanering hiervan. Er is een deel afgedekt, maar een aantal van de meest gevaarlijke stukken die nog bloot lagen, die wij door onze expert hebben laten vaststellen, liggen nu nog altijd bloot. Dat maakt ons bewoners heel ongerust, want wie zegt dat dat dan nu veilig is? Als het bloot ligt, lijkt dat mij niet in orde. Zijn woorden zijn wijs, zijn ondergrond grijs, in zijn schoot groeit het aardsparadijs. Kikkers, konijnen nemen hun sprong, u mag genieten van de groene long. We staan hier nu in het hart van de Kleiputten Ter Haage. Dat is een gebied van ongeveer 45 hectare groot. Er zijn plannen om oostenweelgronden naar hier te brengen en daarvoor zouden 45 hectare van het gebied gekapt gaan worden. En daarna zouden zo'n 3,6 à 4 miljoen kubieke meter grond in dit gebied gestort worden. Je kunt je voorstellen dat ongeveer het grootste deel van de vijver hier gaat verdwijnen en dat er een berg grond gaat opkomen van een 30 meter hoog. In het kennisgeving Milieueffectrapport, daarin staat dat 90% van dit gebied waardevol tot zeer waardevolle natuur is. Al die natuur en al die waardevolle natuur gaat volledig bedekt worden met een massa grond. Ze proberen dat ook te verkopen onder het mom van een noodzaak aan sanering. Er is inderdaad een asbeststort in dit gebied dat dringend gesaneerd moet worden. Maar er is ook een vuilstort waarvan wij al hebben vastgesteld dat de sanering helemaal niet noodzakelijk is. En wat wij eigenlijk vragen, dat is dat de natuur in dit gebied bewaard zou blijven, dat het asbeststort dat in het gebied ligt onmiddellijk en volledig gesaneerd zou worden en dat de rest van het gebied gevrijwaard zou blijven. Doe het voorzichtig en bescherm je goed, want ik weet niet wat dit gif met je doet. De rest van mijn rijkdom, die is niet te koop en beste buur, u bent zoals ik hoop. Verstandig en wijs en kiest voor dit lookalike naar het paradijs.